Vandaag en gisteren waren we hard aan het trainen met onze olierespons team. Rijkswaterstaat komt elke jaar naar Bonaire toe om deze training te geven. Er is al 2 jaren dat we hebben niet gedaan, 2019 en 2020 door de pandemie. En 2019, want onze nieuwe equipment waren niet aangekomen. Maar het is gelukt voor 2021, dus we hebben een hele grote multidisciplinaire team bij elkaar geroepen. Brandweer, Stinapa, havenkantoor, rampenorganisatie van OLB zijn bij elkaar gekomen en we hebben een workshop gegeven hoe en welke rampen hebben we en wat is de structuur voor rampen en wat doen we met onze equipment voor oliebestrijding ramp op zee. En gisteren hebben we getraind met een skirtboom, die inflatable skirtboom. En vandaag zijn we gebruik aan het maken van een olieskimmer en een currentbuster. Wat dat betekent, dit is gewoon, je wil gewoon een olievlek op het zee gaan stoppen. Dus dat ga je met een in principe een hele grote net. Je hangt de olievlek vast en dan gooien we een skimmerpump. En dan kunnen we alle olie in principe uitpompen. Gisteren hebben we gedaan ook met de sleepboot Ola. Hoe kunnen we een hele grote scheep gebruiken voor zulke activiteiten? En vandaag zijn we gewoon aan het wal aan het doen en aan het trainen. Ik moet zeggen, het is een hele apart. Want we hebben de equipment, we hebben alle bestrijdingsmateriaal. Dus van onze kant zijn we echt helemaal klaar. Als een ramp gebeurt op zee met de oliebestrijding dan. En dat hebben we vandaag getraind. Wanneer de mensen van Rijkswaterstaat teruggaan, blijft wel de expertise op Bonaire? Ja, dat probeert Rijkswaterstaat elke jaar te doen. Dus elke jaar komen ze weer. Dus volgend jaar komen ze weer. En elke keer nodigen we bijna hetzelfde team, maar ook uitbreiden naar andere mensen. Dat betekent dat zodra ze weggaan, blijven 40 mensen in goede orde met hoe werk je met de equipment, maar ook wat is de theorie daarachter. Dus dat probeert Rijkswaterstaat altijd te doen op het eiland, zodat ze als ze weggaan, dat de expertise echt helemaal op Bonaire blijft, dat we het echt kunnen doen.